is dat precies ontstaan? Jalla-moment is eigenlijk ontstaan. Ik ken een jongen, Bram heet hij, Bram van Leuken. Die kom ik regelmatig tegen bij mijn clubje Helmond Sport. Ook een fanatiek twitteraar. En die zei tegen mij, eigenlijk moet je ook een soort van slogan hebben wat zo'n Fabrizio Romano heeft. Ja, maar ja, wat dan? Want ja, snap je? En hij kwam toen met, waarom gebruik jij niet omdat je half Marokkaans bent, Jalla? Jalla is ook gewoon, let's go man, er gaat iets gebeuren, Jalla. Precies. En toen dacht ik, ja man, dit is hem man. En toen heb ik het gewoon langzaam al gebracht, met transfernieuws wat ik kon brengen en wat uiteindelijk ook gewoon uitkwam. Toen heb ik het langzaam gebracht, maar met dat Ruben van Bommel filmpje is het echt ontploft eigenlijk en viraal gegaan, durf ik wel te zeggen. Ja. Dat filmpje, ja, ik heb het vaker verteld. Achteraf dacht ik, man, wat ben ik eigenlijk aan het doen daar? Maar eindelijk heeft het